Dit is LF Sport, ik ben Olaf Simons. We staan in Neel vandaag, Sportpark de Weijer. Dat is de locatie waar SVC 2000 speelt tegen ZSV. ZSV is een ploeg uit Zeilberg, een dorpje onder de rook van Deurne. Eigenlijk is Zeilberg hetzelfde van Deurne wat Neel van Remun is. Het kan alle kanten op vandaag hier in die tweede klasse. Er is veel erg weinig van te zeggen. We hopen natuurlijk op een spannende wedstrijd. Als we al een tijdje niet meer bus gaan kijken op de tribune bij SVC in Neel, dan moest je even goed kijken wie er allemaal op het veld staat. Veel spelers zijn vertrokken naar die degradatie van SVC naar de tweede klasse. En daar staat zo'n beetje een heel nieuw elftal op het been. Er zijn wel nog spelers als Max Huibrechts en natuurlijk Johnny Burhen. Die zijn nog altijd gebleven. Maar daaromheen staan een heleboel nieuwe spelers. En de vraag is of die spelers de tweede klasse aankennen. De eerste 2 wedstrijden van het seizoen werden verloren. En SVC leek in de hoek te zitten voor de klappen vallen. Als ZSV op bezoek komt. Dat is nota bene een ploeg die de eerste 2 wedstrijden van dit seizoen won. Verzeen de gasten dan ook meteen in de aanval in de rode shirts. Ploeg uit Zeilberg. Voorzet komt voor. Kopbal goed neergelegd, dat is de kans en de redding van keeper Jeremy Cassens. Dat was ZSV al heel dun bij de openingstreffer. Goed opletten van de keeper van Neel. Dan nog de corner natuurlijk. Dat is de kopbal en nu gaat er de bal in. Het is 1-0 voor de gasten. En Zeilberg heeft een speler, Ron Verlijsdonk met nummer 9, die heel makkelijk het doelwit te vinden. En dat bewijst er hier al na 4 minuten spelen. 0-1 voor Zeilberg. Lange bal, kan weer opgevangen. Max Huibrechts probeert bij de bal te komen, maar krijgt de overtreding tegen. En dus kan Zeilberg weer aan de aanval. Hier is weer Verlijsdonk. Wordt er aangeraakt, geen overtreding gegeven. Wel nog het shot en dat zeilt over. Dus Koen Kunders. Ook dat is een belangrijke speler aan de kant van Zeilberg. En een hoekschop voor ZSV. Kan weer weggekopt en dan wordt de voet eronder gezet. Dan is het gevaar voor het doel van Jeremy Cassens weer even geweken. Het rondspelen door SVC. Wel metgeven aan de invaller, dus Quinn de Jong. En dit lijkt me dan een overtreding, jawel, wordt ook gegeven. Op een gevaarlijke plek en een vrije trap voor SVC 2000. Essingula, de middenvelder, achter de bal. Goed voor, dus de kopbal en dan wordt de bal net weggekopt. Voordat Brahim Manin gevaarlijk kan worden. Dan nog de corner. Oeh, dit rijdt gevaarlijk in. En daar zit de keeper van de ZSV er nog net aan. Om te voorkomen dat de bal binnenvalt. Dit is weer Manin. Holt er een corner uit. Bal leeg voor en dan een overtreding gezien en dan is het geval weer even geweken. Aan de bal Jeffrey Cox. Komt er niet aan. En dan een hele snelle counter van ZSV. En daar is de keeper uit de goal. En dan komt het shot. En dat valt binnen. En dan maakt Ron Verlijsdonk zijn tweede treffer van de dag. Keeper Jeremy Cassens verkeek zich op de lange bal. Kwam uit zijn goal en wilde dan met de spits verrassen. Maar het tegenovergestelde gebeurde. De spits verrast de keeper van SVC 2000. En dan staat het zomaar 0-2 voor de gasten. Uitbraak van SVC. Nu komt de kans aan. Oh, tegen de keeper geschoten. Kans was van Brahim Manin. Grootste kans voor de wedstrijd van de toesploeg. 0-2 nog altijd de stand. Als we opnieuw zien dat SVC sterker wordt in de wedstrijd. Het metgeven aan Huibrechts en die kreeg de voet er net niet goed tegen. SVC wordt sterker. En zoekt nadrukkelijker de aanval in die eerste helft. Maar dat zou uiteindelijk eindigen 0-2.
In de tweede helft werden er geen omzettingen gedaan en kwam SVC wel beter in de wedstrijd. Deze speler Johnny Burhen scoorde de 1-2. En uiteindelijk was er nog een gelijkmaker. Jeffrey Kok zou aantekenen voor de 2-2. En waar iedereen al dacht dat ZSV de overwinning in de test had, werden de punten gedeeld. SVC ZSV 2-2. In de tweede helft verplaatsen voor onze camera naar Herten. SAH speelde toes tegen Neerbeek. Dat zijn dus twee ploegen in de derde klasse B. En Herten ging goed van start in dat duel. Reno Zeekaf scoorde al heel vlot de 1-0. En vlak voor rust had Tom van der Sterre er 2-0 van gemaakt. SAH speelt natuurlijk in de vertrouwde groen-witte shirts tegen Neerbeek. En kan dus op een comfortabele 2-0 voorsprong die tweede helft ingaan. Dit is de doelpuntenmaker uit de eerste helft, Tom van der Sterre. Hij scoorde de 2-0. Het balbezit is voor Neerbeek. SAH wacht af. Hoeft nu ook niet meer natuurlijk zoveel druk te zetten met die 2-0 voorsprong. Hij moet natuurlijk niet te afwachtend gaan spelen. Dan gaat het natuurlijk alsnog mis. Brico op het veld en hij hield de bal heel mooi binnen en het dan tegelijkertijd de verdediger het nakijken gestuurd. De voorzet is goed en daar is de treffer. 3-0 voor SAH. Het is opnieuw Reno Zeekaf met het doelpunt. Wat een goede actie daar op de rechterflank van Rico op het veld. Hij hield de bal binnen, stuurt de verdediger het bos in. En dan is het afronden subtiel en staat Herten op een 3-0 voorsprong. En dan is de wedstrijd denk ik wel gespeeld. Met zo'n voorsprong denk ik ze nimmers vlot uit hij natuurlijk. Keeper Schumann heeft de bal dan wie doet getrapt. En daar komt misschien nog de kans aan voor Rico op het veld. Maar dat komt er net niet aan. En dan zien we toch dat Herten zomaar uit het niks gevaarlijk kan weer. Een uittrap van de keeper. En gelegene speler gevaarlijk voor de goal van Neerbeek. Opnieuw de kans voor Herten. De voorzet is goed. Van Dumby, Rico op het veld en de redding. Keeper Michael Schuffelen van Neerbeek hield zijn ploeg in de race. Voor zover er nog sprake van is, want het is eenrichtingsverkeer. Opnieuw Herten in de aanval. Manhoed spelen en dan is de kans opnieuw verkeken. Herten blief heel gevaarlijk. En het zal waarschijnlijk niet bij 3-0 blijven. Herten gaat nadrukkelijk op zoek naar een vierde treffer. Goeie actie dit opnieuw van iets van Munnix. Hij heeft de bal voorgezet. Dan moet er erin. En de redding. Een hele grote kans voor Herten. Het is nog niet gedaan en dan valt de bal achter de goal. De stand van 3-0 blijft nog even gehandhaafd. Nog even opletten natuurlijk aan de kant van Herten. Overtreding niet gegeven, voordeel gegeven en Herten in balbezit. Oh, en dat is een verkeerde trucspelbal. Daar komt zomaar de kans van Neerbeek. Keeper goed gespeeld en tegen de paal. Spectaculair moment. Grootste kans van Neerbeek uit deze wedstrijd. Maar ook invaller Kevin Kok scoort niet voor Neerbeek. Weer Herten in de aanval dan. Voorzet kan om een of andere reden niet weer weggewerkt. Herten blief in balbezit in die 16 meter. Afliggen, vrije man zoeken en dan is er binnen 4-0. Jawel, het is gedaan. Herten scoort. En maakt aan dat klein beetje onzekerheid wat er nog was aan einde. Herten gaat winnen en met dikke cijfers in deze toetswedstrijd tegen Neerbeek. Tom van der Sterre heeft zijn tweede treffer van de wedstrijd gemaakt. En hij brengt de stand op 4-0. Wordt het nog erger voor de gast uit Neerbeek. Opnieuw de aanval van Herten. Mooi goed gespeeld dit. Daar is de kans opnieuw voor Tom van der Sterre. En de derde treffer is misschien net te veel van het gooien.
Weer Herten, weer een diepe bal. De keeper blijft in de goal en dus de kans. En de redding. Kenske was voor invaller Tino Ignatia. De overtreding gezien en een vrije trap. De rand van de 16. In de laatste minuut van de wedstrijd kreeg Neerbeek nog 1 kansje om gaat terug te doen. Achter de bal Sjoerd Lemmens. En dat scoort, jawel, 4-1. Neerbeek redt de eer. En opvallend is dat dit pas het eerste tegendoelpunt is voor keeper Ruud Schumann dit seizoen. Hij hield dus net niet de 0, dat is jammer. Dit was onnodig geweest, deze treffer. 4-1. En Herten gaat nog 1 keer proberen er 4-1 van te maken, de lange bal. Kan weer weggewerkt door Michael Schuffelen. Oh, er komt toch nog een shot aan en dat gaat neven. Van heel wiet. Ja, was spectaculair geweest. Het zou de laatste actie zijn van deze wedstrijd. Herten wint met 4-1 van Neerbeek. En blijft ook nog 3 wedstrijden ongeslagen in de derde klasse B. Tom, proficiat met de overwinning. Dank u wel. Ja, 4-1 weinig op af te dingen dan. Nee, dat klopt. Ik vond ons een sterke ploeg. In het begin, ja, eerst zelf was wat zwakker moet ik zeggen. Veel balverlies. En ja, gelukkig scoren op de juiste momenten. Binnen 2 minuten en daarna ook nog 45 minuut. Ja, de tweede helft vond ik ons beter. Je zit met 2 spitsen voorin, allebei 2 goaltjes. Dat heb je aardig verdeeld. Je hebt een ploeg die, als het even kan, dan de persoon die er beter voor staat, krijgt ook de bal. Hoor. Ja, dat is ook de bedoeling. Gelukkig gebeurt dat. Ja, maar er is weinig egoïsme. Dat gebeurt goed te vinden. Ja, dat klopt. Nee, maar het is een hecht team. En we gunnen elkaar alles. En als we maar winnen, maakt niet uit wie scoort. Dit seizoen, ja, tot nu toe gaat het heel goed. Eindelijk keer 0-0, de rest alles gewonnen. Dus je kunt langzaam naar boven gaan kijken, hè, eerste periode. Ja, dat is de bedoeling, ja, daar gaan we voor. Komende weken nog moeilijke tegenstanders verwachten. Ik weet eigenlijk niet tegen wie we zondag moeten, maar het zal altijd moeilijk zijn. We moeten altijd gewoon winnen. Maar dan ga ik eigenlijk aan de aanvoerder vragen. Ja, die zal het beter weten. Blijf maar scoren, zou ik zeggen. Dat is de bedoeling. Succes. Dankjewel.